Goedemiddag allemaal. Fijn om te zien dat er zoveel mensen hier een middagpauze hebben opgeofferd om te komen praten over boeken en zelfs over elektronische boeken. Ik ben een digitale migrant. Ik ben dus groot geworden met papier en ik vrees dat ik ook zal doodgaan met papier. Zolang er bomen zijn tenminste. Dat gaat nu de manier zijn waarop mensen elektronische boeken beginnen te lezen en dat een blijkbaar enorm positieve invloed heeft op de geletterdheid. Dus ja, goed of slecht, die e-boeken. Men vindt dat doorgaans te duur. Ik denk om twee redenen. Ten eerste omdat men niet ziet welke de kosten daarvan zijn. Namelijk om zo'n ding uit te geven. Ook in elektronische vorm. En ten tweede inderdaad die cultuur van ja, als het digitaal is, moet het in principe gratis zijn. Het wordt een nieuw medium dat multimediaal is en waar dat mensen anders mee omgaan. Alhoewel dat er al een belangrijk tabletbezit is eigenlijk, dat inderdaad dat te lezen toch nog niet in de top 3 staat van het soort gebruik van een tablet. Bij introductie van nieuwe media heb je altijd een onheilsprofeten. Je moet die niet meteen als onheilsprofeten wegzetten. Je moet dat ook ernstig nemen, maar die een overgang markeren. Zijn onze bibliotheken klaar voor een toekomst met ja, misschien minder papieren boeken? Een bibliotheek is eigenlijk een plek waar je informatie kan bij elkaar halen. En dat kan een boek zijn, dat kan ook iets anders zijn. Voor mij moet de bibliotheek vooral iets gaan worden die met die digitale veranderingen telkens mee kan groeien en zich telkens mee aanpassen, zodat ze eigenlijk ook dat democratische toegang, het vinden van informatie, dat ze dat kan gaan faciliteren. Dat is geen kwestie van papier versus digitale media. Dat is een kwestie van hiërarchisering van uw informatie op welke manier ze ook beschikbaar is. En het leren daarmee omgaan. Het internet, daar hebben we geen controle over, dat is onbewaakt. En een bibliotheek kan daar een intermediaire rol spelen, zoals Nico ook al zei. Wat misschien ook nog een rol is, of een rol van een bibliotheek kan zijn, dat is het feit dat je nu al vaststelt dat zelfs e-boeken een probleem hebben, en dat heeft een term die me nu even ontsnapt, maar de onderscheidbaarheid, namelijk vind ze maar eens terug de boeken die je moet hebben. Als je in de bibliotheek binnenkomt, dan kun je die boeken wel helemaal gratis lezen en dus ook mensen die weinig geld hebben kunnen aan die informatie geraken. De bibliotheek veel meer een plaats zal komen waar samengekomen wordt met, ik ga nu zo zeggen, op korte termijn nog het boek als een soort centrale bindende factor, maar ook dat zal dan verschuiven met die digitale cultuur. De trend dit jaar is nu om op je website long reads te hebben. Dat zijn lange stukken tekst. Hoe langer, hoe beter. Maar waarbij het dan wel de kunst is dat er af en toe een mooi printje bij zit en een filmpje, dat hoort er zo bij. Waar dat we vroeger dat soort afweging niet altijd konden maken, kunnen ze nu dat wel en zelfs op hetzelfde toestel waar ze eigenlijk aan het lezen zijn. Dus ja, er gaat veel meer overschakelen afhankelijk van de context en de bedoeling en de intentie die ze hebben. Maar is dat een slechte zaak? Ik denk dat niet. Allemaal heel erg bedankt voor jullie tijd hier aan te besteden. En voilà, misschien zie ik jullie allemaal in de toekomst nog eens terug. Een fijne middag.